Straight to the target, straight to the target. Bagata society, mountain society. Straight to the target, straight to the target. Straight to the target, straight to the target. Dis my woody, dis my ghetto life, just get your booty. Ja, die liefst is aan ze vallen voor je broer. Uit de rood, je redt die peper suhi. Sticky kaasbal, laat ons een kabroehi. Dat is aan mediteit, dat als je een advice. Die strand doet, daar je hoed is aan zoe. Ja, rapakatos doen het de broe. Kans wordt geschiet in buttons geroe. Strijd uit dit area, kijk je strijd uit dit area. Strijd uit dit area, strijd uit dit area. Strijd uit dit area, strijd uit dit area. Mountain uit dit area, pakat uit dit area. Zwaarto zit de 50 voor een kaas. Beek white als een wat aan nou mini kaas breekt. Trust aan de san nou die een wat die kaas week. Ja die lisa zoals wat die paas wees. Kom eens aan nou uit dit area. Dis mijn hoed als een goed hoed als mijn zoek. Kans wordt geschiet en batons geroepen broek. Kap, net aan nou broek. 50, minuten 60 en gia data. Koop en nou al olie en elektrische tolly. Zij moet aan nou vita je sis to volley. Lisa zit dit tarrie, IP uit dit tarrie. Yes, IP uit dit tarrie. Straight uit dit tarrie. Die life is in de goed voor ons duty. Die zit tarrie en die is in de hoodie. Kans wordt geschiet, mis wordt gestikt. Maar boesa je toch alla allemaal piet. Zo ging het die youths nou waar echt aan meditate. Dat kan ze jullie nou bewijs dat alle kom je uit. Uit die hoedtijd en alle is bereid om dat goed nou doen. Dat doen met tijd. Maak mal zit die tarrie. Straight uit die tarrie. Maak mal zit die tarrie. Straight uit die tarrie. Subai P uit die tarrie. Maak mal zit die tarrie. Maak mal zit die tarrie. Dis mijn hoed uit die tarrie. Suruh kapal en ze meditate. Trust tempel en ze meditate. Uit die hoed en ze meditate. Jarra kail ze meditate.